bekende in een nieuw jasje, de Dynastar Speedzone 8. Ik voel meteen licht. Ik glij weg, ik ben langzaam aan het skiën, ik ben aan het slippen en driften en dan gaat het echt ongelooflijk makkelijk. En dat betekent meteen dat het instapniveau van deze ski relatief laag is. Dus als je nog maar net verslaafd bent aan de wintersporten en je kunt een beetje slippen, driften, je bent carve aan het ontdekken, ja, dan kan het al op deze ski. Die lichte ski, daarmee ga je uiteraard wat harder skiën en dan gaat die ski je verbazen. Want hij verbaast je in de stabiliteit en de energie die je terugkrijgt. Ik heb hem geskiet in een relatief korte lengte, 1,67, nou, dat is best wel aan de korte kant. Het is qua constructie ook niet de meest stevige constructie. En toch, als ik die ski steeds meer ga carven, gaat die je heel veel energie teruggeven. En dat is best verrassend voor zo'n ski. Radius van 15 meter en in die zachte constructie kun je echt een beetje pushen op die ski. En als je die ski in staat, als je in staat bent om die ski rond te trappen, ja, dan kan je hem echt nog wel aardig carven. En slalombochten, dat doet hij heel makkelijk. Dus wij noemen deze ski heel breed. Breed in de zin van iedereen kan hierop skiën. Of je nou net een beginner bent of dat je een goede skier bent, dat maakt eigenlijk niet zo gek veel uit. Als je met de lengte maar goed zit. Dus Dynastar, wederom een waanzinnig goede ski gemaakt, de Speedzone 8.